professor Snuip stoot van de beste boot. Hey, de maai die snor snut, wat vist er nou weer uit? De bisteboord uit stil in de veert. De baas van de bisteboord is professor Snoort. Hij vindt hemzelf de knapste uitvinder van heel Friesland. Pieter Patat wint het rek. Hij kan ook griezelig leidje. En hij kan de lekkerste patatjes bakken van de hele wereld. Ja. Romke de Mol is de boekenmal van de boord. Hij had wel 1000 boeken. Vetje Vieter is een bargje. Zij is gek op mooie kleren. En dan hebben we nog Titus Trompet, de muzikale kot. Wat kind dat best mooie veske spelen. Het is betiet. De bisten sliepen nog. Alleen de professor Snoort net. Hij zit in zijn streekjes pyjama voor de spiegel. Mooi, professor Snoort. Wat is het mooi waar, net? Maar de professor in de spiegel zei niet waarom. Hij dacht, krijgt hetzelfde als de professor. De professor neemt een washandje en vraagt hem om een knienensnut. De knie in de spiegel docht het hek. De professor neemt een grote brassel en geeft hem mij hoe de heerkes van zijn snor. De knie in de spiegel docht hetzelfde. Ja, dat is aardig. Wacht je, ik steek de poort omheen. Goeie, professor Snoort. Sjoch, in de spiegel gaat de poort ook omheen. Wacht je, ik zal op in een poortje staan. Dat valt net daar. De professor wiebelt heen en weer. Oeh, daar valt er haast om. De knie in de spiegel valt ook haast om. De professor vindt het een prachtig spultje. Hij jouwt de knie in de spiegel een tuutje. De knie in de spiegel docht het alle en naai. Krijgt, als er een hele lange noos maakt van zijn pootjes, gaat het door van zijn kamerke iepen. Pieter Patat zucht om het hoekje. Wat toch die professor nu weer? Waarom maakt het er een lange noos? En waarom praat er zo vreemd? Ieder wat, professor. Ben je ziek? Pieter. Zo liet me schrikken. Ik is ziek? Oh, nee. Ik ben zo zoen als een knie. De vis. Ja, de vis bedoel ik, ja. Ik praat maar mezelf in de spiegel. Oh. Nou, ik praat liever maar in de oorbist. Maar Vetje Vieter of maar Titus Trompet. Pieter had een paar stukjes ballen van de professor kleermaken en een beker warme thee. Hij zette het op een tafel en wies ernaar. Pieter, zo praat. Geweldig. Ik praat hier en dan met professor. Ik heb geen woord zijn. Ik haal je de dokter. Jo ben hier en dan in de war. Pieter, ik ben het in de war. Nou? Doe praat maar de poortjes. Doe wiest. Ja. Dat is het praten. Geweldig. Wat een uitvinding. Ik vind het niet. Pieter draaft het kamerke uit. Hij gaat gauw weer om naar de keuken. Maar zijn gekke professor kende niet. Zou er echt maar de pootjes praten kunnen? Zou de professor gelijk hebben? Hij denkt heel diep na. Hij docht de moelen iepen en wiest maar de wiesvinger erin. Dan laak het er lood. Ja. Zo sa docht, weten de besten dat ze eten Ja. moeten. Hij kan ook praten maar de hand. Professor Snoort rent heen en weer in het uitvinderskamerke. Hij wil weer eens een geweldige uitvinding maken. Maar wat? Ik weet het al. Ik maak een praatmachine. Oh, wat ben ik toch een knap uitvinder. De knapste van heel Friesland. De professor gaat aan het werk. Hij neemt het grote uitvindersboek. Hij ziekert en ziekert. Ja, daar had er het al. Praatmachine. Ja. Dat is nog net eens zo makkelijk. De professor met een hele protte dingetjes. Cassettebandjes, een luidspreker,
6 koekjetrompjes, droege keuteltjes van een praatvogel en bekje gauwdrop. Bekje gauw erop, ja. Hij zal maar eens met de 6 koekjetrompjes beginnen. Hij sloep naar de keuken van Pieter Patat en docht de kast door iep. Zil dat in mijn kost. Pieter, oh ja. Ja? Ja, nee, monsieur. Ik zie die net Nou, jongen. nou, wat zil dat? Nou ja, dat zeg ik die ik maar eerlijk zit. Ja. Ik maak 6 koekjetrompjes aan. Hè? Voor de nieuwste uitvinding. Ja, en ik zal een praatmachine Een uitvinden. praatmachine? Ja. Wat is dat nou weer voor een heel wees ding? Daar binnen die trompjes dan voor. Voor de machine, Pieter. De hè? machine, hè? Ja, één voor de holle, Hè? één voor het lief, 12 voor de scherms en 12 voor de skonken. Ja, want toen kan er net erin, hè? Doe kist mij mooi helpen, Pieter. Ja, kom voor deze ene keer, doe Pieter, alsjeblieft. Het gaat echt niet meer, zo beloof ik die. Wat denkst? Zou Pieter Patat de professor helpen willen? Morgen weten we meer.